Wat is er mooier als winnen in de laatste minuut? Pranjic rekt het eerst nog de peel en dan zit er waoos als Afonso Alves om het laatste tikje te jan. Een Braziliaanse vreugdeuitbarsting volgt. Ze hebben de Braziliaan nog niet eens jongen, Sam Blitzkip. En het is vanzelfs ook wel humor dat het correct Afonso Alves is die het scoort in AZ. Dat is de ploeg die het hem in de simmer nog zo graag oernemen woe. Ja, dat is best grappig. Nou ja. Ja, dat is ongelooflijk. Die bal, weet ik het, via Boy geloof ik en precies voor zijn voeten. Ja. Ja, maar juist hij. Ja, nee, dat klopt. Maar ja, dat is ook geen geluk meer, denk ik, als je elke keer op een goede plek staat. Dus, hadden ze maar moeten kopen, toch? Ja, hadden ze maar geld voor moeten betalen. Hield Michel Breuer nog nooit geniet van de 3 punten, zit Gert-Jan Verbeek al lang klaar voor de persconferentie. Maar hij moet nog even wachten, want collega Louis van Gaal is er nog net. En als Van Gaal hem dan eindelijk meldt om de journalisten te wutten, leidt hij uit waarom Heerenveen van zijn ploeg woen het. Iedereen denkt dat voetbal een spelletje is en dat je gewoon de bal van A naar B kan verplaatsen. Maar zo is het niet. Er spelen een hele hoop factoren een rol. De tegenstander die vandaag 1-op-1 speelt, waardoor de druk naar de bal toe veel groter is. En daarmee slag Van Gaal de speaker op een kop. Verbeek had de verkeersen oer het hele veld 1-op-1 te spelen. Dat is gedurfd, maar het joeg het wol van lef. Vooral ook omdat Heerenveen dit seizoen al safvolle 10 doelpunten kregen net. Als je denkt dat je achterin 1 man over hebt, dat je daar meer zekerheid in bouwt. Dat is juist het tegenovergestelde. Want dan sta je elkaar aan te kijken wie dekt. En nou ben je verantwoordelijk voor je eigen man. En Tjoma gaat naar achteren, ja, dan ga je mee. Of Arie gaat naar de zijkant, dan gaat Bak Nielsen mee. En zo stond het vandaag prima. Ja, is dat dan alleen tegen AZ zo? Of zijn jullie van plan om vaker zo te gaan voetballen? Ja, vorige week stond het ook al zo tegen Heracles. Alleen merkte je dat wat minder, omdat die met 2 spitsen naast elkaar stonden. En deze speelde heel slim, 1 erachter en 1 heel ver uitzakken. Zodat je als centrumverdediger eigenlijk mee moet. Dat je bijna op de helft van hun staat te voetballen de hele wedstrijd. Maar als dat meer zekerheid inbouwt, dan doe je dat graag. Verdedigend had Heerenveen de zaken prima bewaarder. Onvallend krijgt de ploeg ook mogelijkheden. En wat opvallend is, Afonso Alves speelt het vaak in de rol van de onjouwer. Bij de grootste kans in de eerste helft komt de assist van de voet van de Braziliaan. Maar het schot van Daniel Pranjic eindigt op de peel. En ook hier, in de tweede helft, gaat Alves net voor eigen succes. Maar ziet hij de combinatie met Gerald Sibon. Het is nog maar de tweede keer dat Sibon tegemoet met Alves in de onval zit. Maar nu al is zichtbaar dat beide spelers elkaar onvullen. En boven dat gaat er van Afonso Alves safvolle dreiging uit. Dat er ontzettend romte van Gerald Sibon. We hebben allebei onze eigen kwaliteiten. Wat hij heeft, dat heb ik absoluut niet. En wat ik heb, ja, dat heeft hij wat minder. Dus wat dat betreft kan het natuurlijk goed aan. Ja, en jij spreekt een beetje Portugees? Ja, poquito hoor. Of is dat Spaans? De laatste 20 minuten van de wedstrijd is AZ de betere ploeg. Hier is El Hamdoui, dicht bij de openingstreffer. Maar zijn inzet wordt toch Michel Breuer van de doellinie hellen. Het is in een fase dat de Alkmaarders met man en macht op ziek gaan naar de oerwinning. En het is vooral Arie die de kansen krijgt. Arie! Maar de Braziliaan krijgt de bal er net in. En zo houdt Heerenveen voor de tweede keer op regen de 0. Ja, dat is wel goed voor het vertrouwen inderdaad. En, er is waarschijnlijk veel over gesproken. Je hebt veel beelden teruggekeken. Ja, natuurlijk. Ik kijk wel veel terug en er wordt wel over gepraat. Maar gaat het dan onderling of met de trainer erbij? Ja, ook met de trainer erbij en beelden. En ja, onderling natuurlijk wat je er zelf gewoon van denkt. En dan probeer je het allemaal beter te doen. En wat dacht jij ervan? Ja, dat is soms dat we als groep soms niet helemaal goed stonden. En daarom wat ruimte weggaven. Dat je, veel in de omschakeling? Ja, ook. Maar gewoon soms in het hele spel. Maar dat is het vanzelfs net alleenig. Je moet er echt wel een beetje gelok hebben. Het moet een beetje mooi zitten. En in AZ zit het mooi. Maar dat je 4 in blessuretijd in boeten spulpositie die 1-0 binnen tikje kennen, dan zit het in elk geval net in. Voor Alves is het alweer zijn 8e doelpunt. Maar dit doelpunt is volle wichtiger als alle zoon zijn Heracles Almelo bij elkaar optelt.